Goedenavond, lief Jokesen en allerliefste Jokesinnen. Welkom hier op de hofbal 2024 in een fantastisch omgetoverde hoenderstal vanavond in Franse sferen. Dus eigenlijk zou ik moeten zeggen bonsoir allemaal, maar ik zeg gewoon op zijn Venlo's. Goedenavond, Venlo! Was ooit jeugdprins. En hij vond later zijn grote liefde achter de bar in het oude City Theater. De geboortegrond van Jokes, oftewel het nest van den Haan. Het is een man van de wereld, waar hij ook hier over vertelt. Een geurse pap, een vriend en hoesman. Is van alle merren tattoos en zelfs als kuster stond hij jarenlang zijn menke. Hij kan dansen, hij kan moelen, hij kan zingen. Geboren voor het theater, is drievoudig drager van de funs. Is meervoudig winnaar van het LVK. Eeuwige valde rappers en wous. Maar bovenal al 11 jaar de ceremoniemeester van Jokes. Groots presentering ook. Prins Bram de Eerste en zijn adjudanten, Mark en Pascal. De woord die ik het uitspreken als vastelovend vierende jongens. Leef Jokesen, maar bovenal leef Jokesen! Oh, dat had geen 11 dagen langer moeten duren. Want in het geniep zijn we vanaf september bezig. En nu kunnen we het allemaal bij elkaar. Alle respect en eer aan het dreespan van vorig jaar om dat zo lang geheim te houden. We hebben toch ontzettend veel zin. We zien een boek en schrijven. En intellect zien we bij het hoofdstuk aangekomen. Leef Venlo, waarin G met ons kind gewoon mij schrijven. G en gans Venlo. En dat doen we heel geer met och, maar ook met ons dames. We hebben een exact 11-tal aan dames en blagen, dames en heren. Daarboven zien ze. En wie gaan voor? We hebben een traditionele week bewandeld. Wie pap op de nek en optocht kieken. Jeugdprins geweest, vaste lovensliedjes gezongen. En 11 jaar lang de bel mogen houden bij Jokes. En nu kunnen we het samen, dames en heren, wie gaan voorop met mijn aanspraak. Dat je door meteen achteraan kunt. Halleke dalleke die, het nieuwe dreespannen zee. Vastelovend samen.